Beste bewoners, ik ben Esther Lohuizen, projectleider bij de gemeente Beverwijk. Ik sta hier aan Alkmaarseweg. Het heeft lang geduurd, maar de komende 3 jaar gaan we echt aan de slag met de inrichting van Alkmaarseweg met als doel een aantrekkelijke straat en fijne woonsfeer. U hoorde het goed. De herinrichting gaat ongeveer 3 jaar duren. We gaan dus niet de hele straat in 1 keer doen. Dit gebeurt in delen en zo blijft de straat bereikbaar. Onze verkeerskundige vertelt u meer over wat de herinrichting voor het verkeer betekent. Mijn naam is Kees van der Zee. Ik ben verkeerskundige bij de gemeente. Mijn rol binnen dit project is om te zorgen dat alle verkeersstromen zich veilig en vlot kunnen bewegen op de Alkmaarseweg. Bij de aanpak van de Alkmaarseweg hebben we gekozen voor zogenaamde voorrangspleinen. Het voordeel van deze voorrangspleinen is dat de hoofdrichting van het verkeer zich vrijwel ongestoord kan bewegen. Door deze voorrangspleinen hebben we geen verkeerslichten meer nodig. Fietsers en voetgangers die willen oversteken kunnen gebruik maken van een opstelstrook in het midden van de weg om vervolgens de weg in 2 keer over te steken. Via simulaties op de website kunt u bekijken hoe deze voorrangspleinen in praktijk zullen gaan werken. Een andere maatregel is het scheiden van het autoverkeer en het fietsverkeer. De inrichting wordt rijweg, verhoogde parkeerstrook met uitstapstrook, fietspad en stoep. Ook maken we het fietspad breder. Dit is veiliger voor fietsers. U hoort het, we maken de Alkmaarseweg veiliger. En we bekijken ook waar we meer groen kunnen planten. De Alkmaarseweg in een nieuw jasje dus. Veiliger en een frissere uitstraling.